Het is vreed, zo'n februari. De dag dat wij in Bient waarom blikken zullen op 20 jaar Omroep Friesland televisie. Het is ook de dag dat dit fragment wis voorbij commercieel. En we zullen zien ook nog gaan over de kast. Goedenavond, welkom bij deze speciale aflevering van Bient. Oude notitie, wie het 4 februari, wie het 20 jaar dat Omroep Friesland begon bij de regionale televisie. De pioniers van het eerste uur zitten nu al hier in het café. Technici, camerameesters, verslagjouwers en regisseurs. En de eerste presentatoren zitten hier aan tafel. Simone Scheffer, Djoeke Kroeze en Gerard van der Veer. Welkom. En dat is voor mij natuurlijk ook wel heel bijzonder, want Do wies heeft jou en Jocht nog mijn stagebugelier. Dus ik ben niks meer van herinneren. Nee, hè? Gelukkig. Hey, de allereerste aflevering, dat wie op 4 februari is 1994. En je hem hier eigenlijk al man ervoor hier al oefenen. En toen echt los. En dat wie heeft mij op een vreed. Ja, en die uitsturing die we de hele week eigenlijk al kleerden. We leven er de hele tijd naar daar. Dat is daarna nooit weggebeurd. Dus we zitten maar eigenlijk van Jochen Hoer al gewoon te wachten. Van, alles al draait. Ja, alles al draait, ja. En dat was van de weekend nog zoiets van, dat ik zei hier van doe maar net dat item, want dat is jou te volle stress. Of hoe wie dat? Toen kwam heel dicht dat moment van zo'n uren, hè, van iedereen het hart in de kiel. Maar doen we Omroep Friesland nog mee om zo'n uren? Ja, en ik ga nog een stukje waarom van intergief dat Djoeke die zit bij de eerste redactievergadering en die zei dat Sjoerd Ibema, de programmaleider, van nou ik denk net dat we het redden, ze maar een bandje van de plank kan helpen. En ik heb nog misschien nog een leuke verrassing voor Jim. Gewoon omdat het kind, even een foto, de eerste artiestenfoto, want Jim waren natuurlijk een gelijke treien bekende Friesen. Dat is het. Ja, de EO. Een beetje, ja, het is wel een heel hege EO-gehalte. Ja, dat moet dan weer net zijn, hè? Dat zei ik rechts in die area van wij zijn oud gedienden, maar daar bleef een jonge hond. Maar dan wie is er ik van nou, dan wie is er ik van nou begin zoiets bij. Ja, eigenlijk wel in september. Toen begon ik mijn stage erin bij Omroep Friesland. Ja, maar bij die foto we hebben met ons trein op staan, daar kan ik me nog herinneren van in die tijd wie Jenny en Lucas Gourete, die zijn evangelisten echt weer uit Zwolle. En die werden toen nogal omstreden. En toen zeg ik die foto om te zeggen, we kregen Jenny en Lucas Gourete met een dochter. Ja. Maar nog even naar de allereerste aflevering, de allereerste uitsturing. Want wie is de presentatrice toen? Ja. Wie is net vreselijk zenuwachtig? Verschrikkelijk. Echt, die hele week leefde ik daarna naar de kapper en weet ik wat al hier. Ja. En we winnen al hier na, hè? Dus we is maar een hele naaie ploeg. Dus het was gewoon hartstikke spannend. Of dat bandje daar wel op die staat of zo. Of ik net enorme flaters in mijn teksten maak. Nou, en ik zit er gewoon echt heel strak in beeld. Is dat ooit bij waarom, Sjoerd? Ja, tegen keer natuurlijk. Ja? Kijk, krijg oude skiën om, komen al die beelden weer voorbij. Hij zegt iets van nee. Maar ja, dat bleef nog hier nacht volgen. Ja. Maar zo wie het wel, gewoon echt heel spannend. Ik wil even, want je ziet het op een Nijstad in het gebouw. Ik wil even naar je Vijf van der Meer, die zit daar in de hoeken. Jo, wie Do mag ik wel zeggen, hè? En Do wie is de huismaster. Of Jo, mag Jo zeggen? Sorry, meneer Van der Meer. Dat is goed, jongen. Maar wie dat omroepgebouw derde, ja, het is een beetje vrees naar de bekende waar, maar dat wie toch eigenlijk helemaal net geschikt voor een echt omroepgebouw? Ah, jongen, nee, hopeloos. Want? Een prachtig mooi oud gebouw, maar eigenlijk weer vanaf het begin al te lieds. Er is een hele mooie houten trap gekregen als de neten, dus dat de uitsturing weer dan mocht naar hier op de trap komen, want dan ging ze de last van. Op sokken? En op het dak zit net. En op de vlier van de studio, dat wie ik van hout. Dus de camerameesten die moesten heel voorzichtig bewegen. Maar er was dansen die beelden en dan toch de meesten dat we van AC uitsturen, maar dat weer helemaal niet. En dit is het decor wat we nou joggen? Ja. Het allereerste decor? Ja. Flitsend, hè? Heel flitsend. Van, beton, wat is dat? Vleg beton? Wat is er een weer soort van karton is het gewoon eigenlijk. Een soort een plaat erachter. Dat stelde dan een vogeltje voor. Dat weer het logo. Okay. Ja, en dan zo'n zwart gardien erachter. Ja, prachtig. Ja. Maar dan voor de mensen thuis, want ik denk de meeste mensen die kennen net, maar vooral de stem is bekend. Hè? Even omdat we het allereerst zo leuk vinden, even Beerboeloe. Beerboeloe? Ja, even Beerboeloe. Oké. Hey, Beerboeloe. Dat is Beerboeloe. Is onkel Willem direct? Ja, ik heb hem nog net, jongen, maar die moet wel ergens wezen. Miauw, je zit wel met mij zien wie kom horen, die schuim maar verder. Waf, ik zoek hem, Beerboeloe. Hey, wel jongens, hoe is het? Dan krijgen we een kopje thee of hoe zit dat, hè? Hey, waar is dat feestje? Afke, dat is regisseuse, verslagjouwer, nou ik eindredactrice bij Joet nog altijd. We hebben over zelfs internet, mobiele telefoons, maar doe in 94, hoe ga je dat doen?
ja, primitief, als het vergelijkt met nou zelfs. Maar we hadden geen mobiele telefoons, maar we paard wie in de busjes. Dus we hadden een heel ingenieus systeem met semafoons, maar piepers. Met piepers, En de piepers hadden een code. Ien wie gewoon, kom maar weer eens waarom. Of, maar trai. Ook het u toch heel goed is, Gerard, zo wist het vast nog. Wie alarm voort contact opnemen met de studio. En dan bad ik altijd trai, als je ergens in de middle of nowhere stiet. En bij een boer ergens 4 achteraan. En ja, Gerard vooral hier een hondje van om heel vaak trai te doen. En dan moest hij maar ergens aanbellen bij mensen. En dan vreeg ik ben van Omroep Friesland, mag ik je wel bellen? Ja. Mensen nu te sliep, en zo wat. Nou, uiteindelijk badde dat dan mocht je bellen. En dan bellen ze Gerard, wat is er, we maken hinnen? Oh, ik moest er helemaal niet gaan, sorry hè. We kwamen wel horen al, dus het slag. Ja. Ik neem naar de borman Albert Jensma. Albert, verslag jou bij Omroep Friesland nog altijd. Want dat wie een hele jonge, nije club meesken, hè? Want net elke niet kwam ik bij de radio bij. Nee, er was een hele grote groep die kwam uit een soort met uitkeringssituatie. Heel een rechtszakje. Ja, nee. Zij er aan tafel kwamen bij de radio bij. Maar zoals wij, nevens mij wie is het hondensreiziger in Aukeurde spuitbussen van autolak of zoiets. En ik wie huisschilder en Ze kwamen dus nog dat bij. hier wat een bij een zacht speeltje. Maar ze hier in denken mij, ze namen al je wat hield mooi. Hè? Want dat moest wel al je betalen worden. En het die al je week altijd al je wat terug in zo die regionale televisie. En dus de mensen die hield mooi namen, die konden er wel bij. Dus hoe dat maar die hieldstromen erin begin komen, ik weet het ik net. Het liep de Siciliaanse maffia volgens mij. Dat al je bij elkaar regelen is. Maar het is wel slag al je. Ja, zeker. En dan zie ik een enorme drive in de club. Want wij kregen een traai hier om dat uit de grond te tellen en u te bewijzen. En dus die drive die ziet er wel heel erg. Ja, dat is goed te vernemen. Want in een heel soort onderwerpen hebben we zelfs de oude 120 hier de revue passeert. We gaan even een liedse selectie maken met een heel heeg OJA-gehalte. Jaar cel en TBS met dwangverpleging. Dat eerst de officier van justitie in de pensioenhoudster Ruud Ayem, de 52-jarige Marianne van der E. De vrouw wordt beschuldigd van moord op Lau de Jong en medeplichtigheid onder moord op Hermanus Sonnemans. De lieken van deze beide maalje waren met Christ opgroeven in haar tuin. Een beetje om jou te draaien wat mij natuurlijk te hoofd bracht op het Noorderbegraafplak in Ljouwert. En om die tijd kwamen squalband studenten en een soort orenmeesken een kilometerslang rouwlint bij de Ljouwter Roenweilands. Hoe volle de correct om mij dien is natuurlijk, maar de opkomst wie heeg. Minister Brinkhorst van Landbouw had 4 gaande maatregels ingesteld naar de brand bij chemisch afvalverwerkingsbedrijf ATF in Drachten-Juster. In een strook van 30 kilometer aan de westkant van Drachten maat het vee op stal, het meende gas maat apart inkuilen worden en de malken van Justeroen die maat skieren inzamelen worden. Goejoen, je zegt nou een extra uitsturing van Omroep Friesland televisie en dat het alles te krijgen met de ontviering van Lusanna van der Gun, het alleweerige famke uit Alde Bekeep. Man die te moon verdwoen zijn toen zij op de fiets naar squallen zoeken. Het doemscenario is realiteit worden. Er is tongblier geconstateerd in Friesland. Het ministerie van Landbouw had het van de maand bevestigen. De besmetting is geconstateerd op een melkveehouderij in Ije. Het vee op de pleert scoort 100 stiks, wordt om deze tijd heen rommen. Ja, want Omroep Friesland, wie verzelt de tweede regionale omroep van Nederland. Want TV Oost, die krijgt wat jeder. Maar een regionale omroep in de eigen taal, dat wie natuurlijk een noviteit. Hè. Wie je bewust van hoe bijzonder dat eigenlijk wie? Nou, ik denk wel dat we ons bewust zijn van van uw bijzondere missie, als het ware. Zo viel dat als een missie? Ja, dat viel als een missie, maar wel dat het heel bijzonder was dat je erbij bent en dat je dat meidje mocht. Ik wie echt super grutsk. Dat ik bij die televisie werkje koor, dat weer fantastisch. Want ik hier al een baan aannam in het onderwijs. En toen moest ik dat weer afzezen. Toen is het een rechtszakje. Ja. Nee, ik hier een baan. Oh, dat is de baan. Een gewone baan. Ja, ik ging een gewone baan. Hey, maar de nijsfeiten die net niet correct voorbij kwamen. Eén ding die er even niet pakken. Lusanne van der Gun uit Oude Bekeep. 2 dagen ziet ze, heel Friesland ziet eigenlijk in angst. Joek, kun je die dagen nog goed herinneren?
Ja, die ontviering die hebben gewoon ontzettende impact. Dat zoals in Friesland baden mij een band. Dat was natuurlijk verschrikkelijk. En we zitten er echt direct wel bovenop. Ik weet niet of ik dan het eerste hier of zo, ik me net meer herinneren. Maar later hebben we een groot interview met de mem van Lusanne. En toen heb ik daar dus best op die plaats. Want dat kwam, ik hield niet meer hè, van die benadering in de journalistiek. Die verhoor ik gewoon in de herinnering van die Nick heel bot. Dus dan kwam ik steeds meer op het persoonlijke verhaal. En het werd natuurlijk altijd een hele tour om die mensen dan oer te hellen. In dit geval het Hans Snijder, dat hebben ze mij doorregelen. Nou ja, dan zien we daar. En ik weet nog heel goed dat die vrouw dan zei van... je weet pas hoeveel je van je kind houdt als het er niet meer is. Brr. Ja, vreselijk. Dat fragment hadden we net. Nee. Maar wel even hoe het in het Nijs kwam bij Omroep Friesland. Het gaat goed met Lusanne, maar ze weet nog net wanneer ze weer naar Squallen zal. Dat zei het overjarige famke vanmiddag in de Parse nadat ze juist onverwachts vrijleten waard terug haar ontvierder. De Parse is vanmiddag manmachtig Utrecht naar de bekeep. Het huis van de familie van der Gun zit vol met familie om de behouden thuiskomst van Lusanne te vieren. Haar vriendinnetje, dat ze oude man niet te mooi naar Squallen fietste, komt naar haar mem ook naar de plaats. En om 4 verschijnen mem Dori en hij Theo van der Gun met Lusanne voor de camera's. Hoe is het met je, Lusanne? Goed. Gaat het goed? Ja. Ben je blij dat je weer thuis bent? Ja. Papa en mama ook blij? Zeker weten. Perfect. Ja, we gaan even naar nog een zo'n jongen, toch de deer van Meinder Tjoeker. Tjoeker wat deerskoopt op zijn vrijgezellenjoen in Ljouwert. Een paar dagen later zou de trouwen. Ja, tegenwoordig gaan we zelfs internet, social media, weet je dat natuurlijk zomaar. Maar hoe wie dat doet eigenlijk? Hoe jen je hem dat? Weet je hem dat nog? Oh, dat weet ik helemaal niet. Nee? Daar waren wij gewoon oppiep terug de meldkern. Ja, maar ik weet wat ik ja, want de wie is natuurlijk gewoon steeds maar een, ja, hij verstoort toch die vluchtpartij, maar het bal ging vooral in toch bang maken. Dat wie die politieman die steeds maar een instuurde brief in de Ljouwerte Krant. Dat weer op die man dus. Ja, precies. Dus en toen ging de bal echt controle in. Ja, want hij roept de mensen op van om een stille tocht te houden. Ja. Nee, dat roept hij net op. Nee? Nee, hij hier een verhaal over dat de maatschappij dit net accepteren moest. Ja. Volgens mij. Dat wie het. Van, als wij samen met elkaar omgaan en dat waar het landelijk waar dat oppakt. En wij de zien term dat zinloos geweld kwam toen ik echt op. Ja. En toen kwam eigenlijk denk ik het publiek zelf. De meesten kwamen zelf in actie. Ik van mensen net als mij uit de buurt, vooral uit de buurt, die dit. Het is natuurlijk op zich een hele bijzondere situatie, omdat hij het was een vrijgezellenjoen en hij zou steeds maar op de dag dat er begroeven is, zou er eigenlijk trouwen. Dus dat, ik denk dat het gewoon echt wel weer heel exceptioneel maken eigenlijk. Daarvoor waren het verhalen dramatisch. Ja. Want ik herinner me nog dat wij inderdaad op die vreed, zo hij begroeven werden en toen stierde de trouwambtenaar, maar een paar van die ambtenaren op die trap. Ja. En dat shot hier we dan ik. En dan stien ze op hem te wachten. Symbolisch. Symbolisch, ja. En ik denk wel dat zeg maar die impact gewoon dat de regionale nice-items ik op televisie kwam, ik bij de meesten thuis, dat op die regionale televisie gewoon wel succesvol weer. Hè? Want dat soort regionale nice-feiten kwamen gewoon net op televisie. Dat soort heel eigenlijk dan net de NOS. Daarvoor, hè? En vanuit dat wij er weer kwam ik de regio bij de meesten gewoon rechtstreeks in de huis. Ja, want het was een live-registratie. De eerste echt grote live-registratie van Omroep Friesland TV. Een heel erg heet. Met kabels, ik heb 400 meter kabels. Zullen we er even een share? Doodgeschopt. Meinder Tjoeker deed iets wat heel normaal was. Hij sprak anderen aan op hun gedrag. Hij waagde het om iets te zeggen en heeft dat met de dood moeten bekopen. Dat vatten wij niet. Dat begrijpen wij niet. Dergelijk geweld maakt ons als samenleving kwetsbaar. Daarvan geven we nu blijk met duizenden mensen hier, thuis en elders in het land. Uit deze herdenking vanavond blijkt dat wij als samenleving dit zinloos geweld niet tolereren. Dit is ons protest. De een mist haar geliefde. De ander een zoon, aanstaande schoonzoon of vriend. De samenleving mist in Meinder Tjoeker een moedige man, een medemens, een medeburger. Ik wens jou, Jennifer, en de familie, namens de Leeuwarders en ongetwijfeld vele anderen, alle sterkte toe.
Ja, wie zelfs een hele trieste aanleiding, maar voor de omroep, het zijn live-registratie natuurlijk een enorme impact, kan je me voorstellen. Ja, we hebben toch alle landelijke stuurders naam. Ja. En ik heb een documentaire maken over 20 jaar Friese televisie. En in dat rand heb ik apotheken nog opzocht. En een jaar later komt er als minister van Landbouw in het kabinet Kok 2. En toen kwamen ze eigenlijk, al die ministers, die begonnen direct bij hem over te praten. Ze moesten in taspraak en ik over Meinder Tjoeker. En dat eigenlijk het kabinet Kok 1 is eigenlijk ze hebben toen het kabinetsbedier stopzet en toen hadden ze al jaren steeds maar naar deze betinking shown. Maar Dodi is toen, maar Dodi is toen de presentatie van die jong. Ja. En alle jaren televisiewijn, die waren er alle jaren onkoppelen, want elke niveau doet op het lijst de beelden van Omroep Friesland. Dus daar was er niet een landelijke bekendheid. Nou, dat weet ik niet. Ja, dat is net winterland natuurlijk. Dat weet ik net. Ik denk net dat ze zijn mij interesseert wie, maar meer gewoon steeds maar in de beelden van de meestermassa enzovoort. Dat wie het meer. Ja. En ik weet ook nog wel dat daarna in de Ljouwte krant, dat vind ik zo, iedereen ziet er natuurlijk heel in en het weer heel indrukwekkend. Dat zei maar iedereen na de betinking, ik stilstier voor het reden stopjacht. Wist wel iedereen weer een keer helemaal braaf. En dan gaat op green en dan stut ze meestal hoor. Maar het heeft een enorme impact. Maar ik denk, ik moet dat een relatie steeds met mij, de deer van Lady Di, 3 weken eerder. Want toen zei we gingen al hier op televisie zien hoe ze massaal rouwden in Engeland. En ik had altijd wel een beetje het gevoel dat wij dat gedrag als het ware kopiëren. Dat het een soort tietwier van massaal rouw, dat ik Utrien dwarren. Nou, dus ik denk dat dat wel wat een effect heeft. Dat is mijn idee. Hè, maar, Nog een periode nice feiten die de oude 20 hier voorbij kwamen binnen. Al met al is het in een paar minuten slagen om de goed 100 hinders bij Marm te redden. Zo'n 10 uur nacht stien de beesten al vast op een dobbe, insluitend terug het wetter. Nou, wie het waarde wel is, maar onder andere hierste specialisten, is het besletten om met 4 lokhinders erop uit te gaan. Op het dobbe waren de beesten opdreun en roen ze achter de lokhinders op wij naar droegen. De politie slaat groot alarm juist als om kwartieruur zijn 2 leeuwen van het wintercircus Hensen uitnaaien. De politie zet een grote ziekactie op touw om de gevaarlijke beesten te pakken te krijgen. Een leeuw werd al vlug op spoort, maar de tweede strunt 3 uren lang terug het centrum van het Jereveen. De 6-jarige Kelly van de Jouwer is weer thuis. 3 dagen net zijn boeten in de Rijn en de huddewien omspoeken. Joet ziet de vogelspin weer in haar terrarium. Eigenares Hilde Post is blij en haar familie en Borlio ook. Er staan hier de Astro-moes. Het onder mij het Zuid-Amerikaanse Venezuela. Hella, wat het mij zo belangrijk. Van Joetouw is hij te zien in het Natuurmuseum van Ljouwert. Maar Ortenij waart het beestje op een vuur pielk versmoen. En zodat uiteindelijk net Olibje. Nog net eerder had de deer van Iermosk voor safvolle opschorswargen als die van de Domino-mosk. Het vogeltje wie het aanroende weekend de hal van het vek invloeien. Dit drokwerken waren een domino die day. Het beest smeert dik 20.000 steentjes om meer skeer te komen met de mosk door mijn luchtbuks deersketten. En dat had oer de Nederlandse grenzen voor leuke reacties wargen. De potvisken op het Ameland binnen Joert alle fjouwer versijn. Eén gaat naar het natuurcentrum op het Ameland. De oren binnen tussen zijn aan 3 orenmusea. De potvisken liggen al een paar dagen op het droegen en daardoor bestaat het gevaar dat de beesten ontploffen kunnen. Ja, Bistenijs, daar ben je heel goed in, hè, bij de Omroep Friesland. Bistenijs, dat is echt dat maar leuk. Dat maar die potvis, dus André, nou mijn man, die wie verslaghouder en Dirk Hofstede wie de cameraman en ik sjouwde de spul en ik wie mij. En we staan het interview met die bioloog, hè, bij die potvis. En bij zo'n sissend en dat dampt en dat stonk echt verschrikkelijk. En toen zei hij op een gegeven moment, pas op. En Dirk die bukt en André is ik heel lang, dus ik ging echt zo woem. En Dirk houdt gelukkig die camera omhoog en zo. En in één keer bla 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 komen al die... Precies dat weer. Ja, echt sagoor. Stonken hebben. Verschrikkelijk. Oh. En wij roemden er een hele beetje om. Hè. Toen stapten we daarna in de bus. En wij meurden echt verschrikkelijk. Dus die mensen die werden nou helemaal bleek.
Ja, maar net als mij weer op een redactie en gewoon te roeken van water dan naar de potviswedstrijd. Ja, ik denk het wel, ja. Ja, toch? En hier zeker wat spul nog onder de Ja, maar die stukjes spek en hoed en ja, heel vies. Ja. Vreselijk. Een oording. Is dat verhaal van die mixematoze knie? Wie mixematoze op Ameland. En er moest een verslagjouwer heen. Weer Maria Wiersma. En toen kregen we op een bepaald stuk de telefoon. En toen zei hij van, nee, maar je bent helemaal geen mixematoze knie. Maar dat matza wijze dat je die knieën binnen. Nee, maar ik zei, bij Sisto dan. Op Skiermozee. Maar daar ging het toch niks met Nee, dat is één knie. Nee, die heeft ze op de vriezer hellen. Ja. Hem die op de vriezer hellen? Oh. Nee. Dat is één knie en hij is het hele eiland mee oerreizigen. En die is op allerlei verschillende plaklijnen. En ik heb allerlei verschillende plakken filmen. En dan ligt het correct weer naar de pleeg. Hey, nog iets oors wat we ook niet correct zeggen. Wie de Domino Mosk. Hier hem gelijk in de gaten. Dit wordt een rel. Doe. Nou, ja, alle Faber, die beelden maken. Ja. En, Cameraman. En die komt binnen en Margreet Hiemstra, die heeft een skoft heer, die zit nu op de Nijsredactie. En die kan altijd heel goed Nijs herkennen. En alle komt binnen en die zegt Margreet, wie er nou wat? Nou nee, een derde mosk, zei hij. En toen zei ze, dat komt op CNN! En zei wie CNN Helle, ja, het CNN Helle. Ja, het was een enorm verhaal. Ja, maar dan moest het wel herkennen. Want ik zei, ja, er is een mos die shit. Nou ja, zo wat, dan ben je nou mosken. Maar zij zegt direct het verhaal erin. En dat is natuurlijk wel hartstikke grappig. Want het is juist wel... Ja, die impact is dan in één keer heel groot. En die leeuw, die te zeggen, ontsnapt van het circus, het wintercircus, volgens mij, in het centrum van Heerenveen. Ja, op een gegeven moment, daar moet ook een cameraploeg in. Ja, maar staan al die mensen dan te trappelen om erin te gaan? Maar ze ontsnapt de leeuw? Dat is mij al. Ik ben die is met wie erin Hij zit hier te zwaaien. Ja. Oh, André. Maar gevaar voor eigen leven. Maar hij zit er nog. Ja, hij zit er nog. Zo sterk als een leeuw. Ja, maar dat want we dan oppiept, hè? Dan wie er weer ergens wat gebeurt, een brand of weet ik veel. Of een leeuw. Of een leeuw, ja, alles kon gebeuren. Maar toen hebben we dat verhaal nog eens een keer zo verteld thuis. Van, wist nog wel, ja, toen heb ik beeld maken van die leeuw. En vrouwke, mijn dochter, is best wel een beetje bang. En toen was het vanaf dat moment wel heel erg bang dat er altijd een leeuw in huis toen zitten. Zo. Ja. Maar Gerard Doijs, ik wil een paar weken aanhouden, de Vekbrand bijvoorbeeld. En de Arjen met moordzaak. En dat je dan dan hier het eerst en dan in hier weekend en dan gebeurt er in een keer al je nou dan wist ook het meeste kan ik mezelf nog herinneren is steeds maar de moord op Marianne Vaatstra. Ja. Want het wie steeds maar op 1 maai, want ze is natuurlijk op 30 april is op het leven gebracht. En op 1 maai doen we weer op een sneur, we alle cameraploegen wie op stap, op paard. En toen kreeg ik een telefoontje dan dat er iets slims gebeurt wie in Vinkleerster. En ik kan me nog wel heel goed die beelden herinneren die toen binnenkwamen. Dat wie natuurlijk net steeds maar op het plak van delict. Maar wel steeds maar van die linten die er afzetten. Wie in dat vredige Vinkleerster eigenlijk. Met het piepkroet langs de kant van de dik. Het is heel mooi waar. Het is heel mooi waar. Ja. Ja. En we gingen wel natuurlijk, ik wil wat contact met de politie en we gingen wel wat naak in de gaten dat er iets heel ernstigs wie voor zelfs van Famke van 16 hier. Dat is natuurlijk dat is iets wat net zo volle voorkomt in Friesland, maar ook nog een keer wat er al die gebeurd is, dat heeft natuurlijk een hele soort impact. Ja. En dat had natuurlijk hier en door die hele zaak. Ja, dus ik heb me wel heel goed herinneren. Ja, kun je vaststellen. Nou, we hadden nog heel tijd over het echte Nijshoorn, maar we hebben zelfs nog volle meer in. Zal ik eerst even de scooterlantenne op wereldwijd zetten? Dan gaan we de hele wereld. Je viel je in dit soort kleren als wie je de held uit de High Chaparral. Bonanza, ken je dat nog? Old Shatterhand in Winnetou, het Wilde Westen, de cowboys in de Indianen. Nou, daar zullen we het over hebben van de Joen in deze aflevering van PMTV. Ja, welkom bij deze Boppenslag Extra, mijn live-uitsturing van de 144ste PC in Fans. Hannes Dijkstra, dat is nou de actualiteit. Ja, ook nog van de Graaf zit weer onder die bal trouwens. Wel teken niet dat het 2 keer achter elkaar gebeurt. En daar mooi 2 punten nooit de betoer van Johannes Dijkstra brengt. Goejoen, dit is Op het Aliment, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland Televisie.
Welkom bij het programma Breedbeeld. We zullen het jongen haar over het blad Frsk. Net al te lang zijn we het erover haar, want dat is intussen ter ziele gaan. Je weet dat zonder mis. Een jong mij, Jopie Husman. Schilder van, ja, hoe maak ik het nemen, Jopie? Wat is jouw kunst? Mijn kunst is literair. Het is al met al een verhaal wat onder me hangt. Ja, het is toch echt een feest der herkenning. Maar Simone, is er voor jou één ding die er echt uitspringt in die oude 120 hier? Nou, dat is de PC, dat we die voor het eerst echt live dienen. En dat is toch want die komt hier net niet voorbij, maar dat is wel factor vreed. Ik vond dat toch wel echt een heel geweldig programma om dat te dwaan. Maar dat wie voor u wel, ik vond dat wel een hichtepunt in de talkshow-achtige dingen. Ja. Zullen we het aanstaan nog goed haar? Oh, oké. Wat ik toch nog een oorhichtepunt, maar eigenlijk meer een jiptepunt, dat is het scootjession. Ja. Dat ongeluk. Ja. Zullen we er eerst even een nou, chat? zal ik die eerst even vertellen hoe het bij mij dat scootjeshiel begon? Nee, hij rint al. Hij rint al. Ah. Toch een onervaring van het scootje van Johannes Sterkema en de boord van Omroep Friesland Televisie. Geen beelden die we wend binnen in dit scootjesjournaal, maar wel foto's die het ongemak in beeld brengen. Toch dat de motor van het skip van Omroep Friesland uitvoer, wie een onervaring net meer van te komen. Simone, jij bent er al je heel hoeds aan. Dat je benauwd aan het toer. Dat zie ik wel vertellen, ja. Toen ik die foto's kreeg, schrok ik eigenlijk nog meer. Want ik ging het eerst terug dat dat boordje, dat scootje, dat zit dus al op het boordje op het moment dat wij eruit springen. Of tenminste, dat zit heel vlak bij elkaar. En dat is dan het eerste terug. Dus dichterbij zoals toen zelfs ervaren. Ja, nou, ik heb bijvoorbeeld 100 scootjes op zo'n kamer, maar dat het zat dichtbij weer. Want dus juist op die foto ik nog de foto van de cameraman die de grootste klap maken heeft, omdat hij zijn camera op het schouder hier. Ja, en die zit onder de camera vast. Ja, die zit naar beneden. De orenapparatuur ziet er vast, dus die heeft een beste klap maken, ja. Maar dit weer een hectisch avontuur, Simone. Oh, dit weer wel een van mijn dieptepunten inderdaad. Want we leiden op een finish. En er kwamen 4 scootjes op ons aan. En eerlijk zijn, de eerste jaren dat ik scootjes hield versloeg, ik had er geen enkel verstand van. Dus, maar op een gegeven moment zei ik tegen die jongen, onze stuurder, van we moeten hier nou wij. En hij zei niks. Want ze kwamen al hier op je moor? Ja, ze kwamen heel veel. Want ik hier natuurlijk, je wil het mooiste shot. Dus ik denk, ze komen 4 op je shot, dat maar we hebben. En het volgende moment zei ik van, we moeten hier nou wij. En hij zei niks. En het volgende moment zei hij, het motorke doet het net meer. Het wint de laatste button. En dat is die foto die hebben we nooit meer ergens gezien. Dus juist een foto dat 4 man maar eruit springen. Nou, echt. Dat wie dus de man van het... Ik Piekenvel, want ik lag op het boeien van die Tjoekemarre, waar dat ik maar weer. En ik dacht alleen nog maar, als ik nou boven kom, dan komt Johannes Tekema om me heen. Nou, Johannes Tekema, die moest toch net om die heen, hè? En dat scootje ik net, maar dat wie is alleen nog maar... Hé, maar wie het nou onervaren niet van je, dat je hem daar lijn? Nou ja, en min materiaal. Min materiaal. Ja. Dat koe de scootjes niet eens bijhouden. Dat koe de scootjes niet bijhouden. Maar en Jeroen... het paste ik helemaal in het stramien van hoe het ging. Want in het eerste uur dat ik verslag die zei ik van... Sjochzus, mooi lavierien. Geen idee meer om wat ze lavierien. Maar wanneer weer dit? Dit weer echt helemaal in de beginperiode dus? Ja, het was hier denk ik. Ja, het was maar hier. Maar het is een hachelijk avontuur. Ja, want Jeroen die hier toch iets maar die kabel. Johan Visbeek, die loedsman. En dus juist 3 mensen zagen in en hier dus zag ik in. Dat is de loedsman. Die wordt weer waarom lutsen. Door die kabel. En Jeroen had die camera in het Zoekermaar. Maar net als mij zei... Trot draait. Oh ja. Maar net als mij deed Johan... Dat wel, ja. En Klaas Joos, maar die live verslag van. Ja. Echt. Maar want ik dacht dat dan op een gegeven moment inderdaad Johan Visbeek ropte... Springen, godverdomme! Ik denk wel. En die stond er dan niet. Springen, godverdomme! Wie haast te let. En daarna nog weer het interview van Mike Gerard. Ja, toen nog naar de studio hier met gel. Hij heeft het ook. Ja, nou hij zit er. Maar de volgende dag, want ik dacht die skipper die zal ik wel gigantisch krokken wezen. Dus ik de volgende dag mijn bosje bloem naar Johannes Tekema. En die zei, ik heb hem die jongen. Oh nee?
Van het scootjesielen gaan we naar de muziek. En dan is het de Frieske band De Kast. Want eigenlijk, wij waren bij de opkomst eigenlijk, hè, van De Kast als regionale omroep Friesland. En eigenlijk ze maken bij u bekend dat ze er echt mee ophoren zo. Dit is even een Sjen. Je bent er altijd als eerste bij, zeg maar. Dus ik ga voor deze jongen ga ik weer een mooi dingetje. Je moet er altijd als eerste bij wezen. Ja. De Kast gaat uit elkaar. De Friese band, De Kast, die na het vertrek van zanger Siep van der Ploeg en drummer Nico Uithuizen begin vorig jaar een doorstart maakte met Jan Tekstra en Fokke de Jong, gaat uit elkaar. Na een jaar hard werken zijn de huidige kastleden tot de conclusie gekomen dat de band in deze samenstelling niet veel toekomst meer heeft. Ja, we zien het eerst nog naar ruwe opnames van de videoclip. Hè, van, volgens mij, deze keer is het raak. Een van de eerste echte hits van De Kast. Maar ja, dan komen we dus bij Factor Vreed. En dan pakt hij in één keer dat briefje uit zijn boezem. We wisten echt van niks. Je wist er van niks? Nee, we wisten echt van niks. Volgens mij bleef het even stil daarna. Ja. Ja, en nu? Ik heb hier een heel oorgesprek voorbereid. Ik dacht van nou wel fantastisch. Ja. Dan zie je staan onder de tafel. Ja, hij dat het dus doet. Ja. Nee. Maar dat doen we wel vaker misschien. Ja, dat doen we wel vaker. Afskoppen. Ja, maar meer dan zou steken van, die nou weer de bek weer. Nee. Maar wat toch niet hem echt, dit is een geweldige primeur. Ja, dat wie fantastisch. Ja. Dat weet ik. Alleen nog, we winnen op dat moment we er helemaal net op tarret. Ik heb geen idee hoe dat gesprek verder verroen is. Nee, kijk net. Maar hij had gewoon steeds maar het begin van de uitsturing, die verklaring van lijst. U zegt helemaal in het ongewisse lippen. Want we hebben nog wel een voorgesprek bij hem gehoord. Ja. En we hebben hier nog steeds maar in dit café even bij hem voorpraat. En toen had het er helemaal net te horen. Dus steeds maar, hij toverde op dat moment het briefje te vastkeer. Ja. Maar ja, er was natuurlijk bij de kastikel daarvoor, dat hiervoor al heel wat gebeurt met Jan Tekstra. Hè? Hij viel natuurlijk heel onprettig in die rol. Ja, voor het programma wie dat nu echt... Ja, voor u weet ik een boost. Ja, maar dat wie helemaal nog in de beginperiode van Factor Vreed. Programma uit. Wie de tweede aflevering van Factor Vreed. Oké. Ja. Hey, heel wat oors, Gerrit, want dat is natuurlijk mijn stagebegeleider, maar als ik aan die denk, dan moet ik toch echt aan één ding denken. Wist je dan al wat ik het toen had? Nee. Nee, hè? Gaos? Nee, geen Gaos. Nee. Nagebieden ik net. Nee. Helemaal. Geen flauw idee? Was je hem zelf introduceren of zul ik het wel? Ja, of zullen we gewoon gelijk Ja, zeg maar één. We zorgen ernaar. Onze vierde maanden. Mooi programma, Blik op zaterdag boven dat. Met beelden van de bron in het pakhuis Rusland. Nou. We hebben nog t-shirts, maatje, litten daarna. My Gerard zei. Ja. Maar Gerard, want de meesten hebben natuurlijk geen flauw idee waarom wat dit gebeurt. Dit wie dus live op televisie? Ja. Nee, of net live? Nee, die opname. Hij heeft meerdere takes of zo. Ja. We namen steeds maar altijd de aankondiging namen we altijd op. En dan werd hij vervolgens gewoon erachter plakt, om zo maar te zeggen. En dit is eigenlijk de 5e take. En of seks of Sander. En dat lijkt net op mij, want ik hield het goed. Maar die technici in de regie, die hield hij wat mis. Dus ik hier op lijst gewoon heel wat te baan. Ja. En toen heb ik zo mijn vinger op stutsen. Gewoon omdat het net live weer. Nee. En toen had hij steeds maar Timo Brinkman. Man en paard, hè? Man en paard. Die had gewoon de verkeerde tekennaam en die had er achter plakken. De editor. Ja. Maar hoe lang is dit hij achtervolgd? En ik heb een boordvrouw van 80 hier. En die is dezelfde jongens nog bij me kwamen om mij te zeggen van... Dat was echt net cool. Dat kan echt. Nee, want hij over zelfs De Wereld Draait Door en dan komen dit soort fragmenten. Ja, het is toen bij Spijkerman. Ja, daar is het. Bij Jack Spijkerman. Ja. Oké. Ja. Nou ja, ik vreeg het ook aan die, Djoeke, van is er één ding wat voor jou er echt uitspringt? Dat vind ik altijd heel dreig, maar dan zie ik correct in Factor Vreed.
Dat heeft eigenlijk helemaal met de omroep te maken. Wie mijn band er als verrassing. En is Jitse nog maar oren of zo. En die zit er natuurlijk te zien. Mijn mem, die zit er. En dan komt hij nooit bij me op school zitten. De scoort zitten, nou, dat vond ik wel zo leuk. Ja. Kom maar schattig. Ja. En via van 20 hier wat kerst van vertellen. Er zijn zoveel leuke dingen gebeurd. Het is gewoon echt top dat we dit allemaal maken hebben vanaf het begin. Dat zeker. Zeker. Nou, tegen dank van je komst hier in Wat het... is die hechtpunt eigenlijk? Mijn hechtpunt, dat moet hopelijk nog komen. Dit weekend, over 20 jaar, Omroep Friesland Televisie. Morgen in Friesland ook, dank je dat de takkomst van de regionale televisie. Sneur Nederland 2 om 11 over en op Snijn om 11 fjouweren. En bij ons op Omroep Friesland Snijn op alle uren naar Joert. Want nou, een hele gezellige jongen. Dag!